In deze video toon ik hoe ik een magische knoop maak om een nieuwe draad aan te hechten. Deze knoop is heel stevig, is niet los te krijgen. Je maakt een magische knoop meestal met 2 draden van dezelfde kleur, maar voor deze video ga ik het voortonen met 2 draden van een verschillende kleur. Ik ga deze roze draad bevestigen aan deze blauwe draad. Je maakt eerst en vooral een knoop met de eerste draad. Deze knoop trek je nog niet helemaal dicht. Je moet er nog de blauwe draad insteken. Je schuift de blauwe draad dus in de knoop. Die kan je dan een klein beetje aanspannen, maar je moet ervoor zorgen dat je nog de blauwe draad kan schuiven. Dan maak je met de blauwe draad rond de roze draad dezelfde knoop. Dus de blauwe draad gaat rond de roze draad en je maakt ook daarmee een knoop. Nu heb je dus 2 knopen en je kan daarmee nu schuiven. Je schuift die nu naar elkaar dicht, naar elkaar toe. En als je die heel hard aantrekt, dan worden die in elkaar verweven. En dan heb je een heel stevige knoop. De draadjes kan ik nu knippen. En zo maak je een magische knoop. Kan je dus 2 draden aan elkaar vasthechten.